De brief aan de Hebreeërs, hoofdstuk 7. Want die Melchizedek, koning van Salem, priester van God de Allerhoogste, gang Abraham in de mitte, doet die op een waaromreis weer, neiter de koning en verslaan hier. En hij zegene hem. En Abraham joeg hem van alles een tiende pad. De naam Melchizedek betekent voor eerst koning van gerechtigheid. Vierders weer ek koning van Salem, dat is koning van vrede. Hij had geen heid, geen mem, geen stamlist, zijn leven had begin nog een. Hij is krechtelijk als de zoon van God. Voor altijd blijft er priester. Denk nou eens daar, hoe een groot man als dat weer. Abraham, de aartsvader. Hij joeg hem het beste van de buurt als tiende pad. De zwanen van Levi, die het priesterambt ontvangen, hebben nevens de wet wel opdracht om tiende te nemen van het volk. Dat wil zeggen van haar eigen broeren, die doks ek van Abraham afstammen. Hier likwijls, die net van haar sky weer, Melchizedek, had tiende nomen van Abraham, en hem die de belofte hier zegene. Nou kan net een ontstreden dat de legere toch de hegere zegene wordt. En in het geval van de priesters binnen het sterlijke mensen die tiende nemen. Maar in het geval van Melchizedek is het een dat us van zijn wordt dat er lebt. En, om zo te zeggen, toch Abraham had ek Levi die tiende neemt, zelfs tiende nieuwen. Want hij wie nog in het lichaam van zijn heid Abraham doet Melchizedek die in de mitte gang. Op grond van het Levitische priesterschap had het volk de wet kregen. Als dat Levitische priesterschap nou de volslijnens bracht hier, wat wie er dan nog verlet van dat er een orenpriester opstaan zou op een wijze van Melchizedek en net op die van Aaron. Want als het priesterschap verhoren wordt, moet ik per vorst de wet verhoren. Hij dat om eens hiermee op doeld wordt, jet ta een oren stammen. Net één lid daarvan had mij het alter te krijgen gaan. Het is elk duidelijk dat uw Heer uit Juda voortkomen is, en wat die stam aangeeft, had Mozes mij geen wet van priesters sprutsen. Dat er niet mij het alter te krijgen hier terug afstamming, wordt nog helder duidelijker als we bedenken dat er een nieuwe priester opsteert op dezelfde wijze als Melchizedek. Die geen priester worden is nevens de wet die het vastschreeuwt van hokker komma een priester wezen moet, maar uit kracht van een leven dat net vergeet. Van hem wordt om eens verklaren, do bist voor eeuwig priester op een wijze van Melchizedek. Want het oude voorschrift wordt wel aan de kant dienen om het geen macht en geen nut hier. De wet had ommers niet volslijn maken, maar de wet had doks een betere hoop gebracht, dat we dichter terug bij God komen. En dit is net geen zonder het zwaren van een eed. Die oren binnen zonder eed priester worden, maar uw Heer mij een eed. Dat waar dien terug God die in hem zijn had. De Heer had zwart en het zal hem net mooie, do bist priester voor eeuwig. Zo volste de treffelijker is dan ek het testament dat Jezus borg van worden is. Boven dat wienen die oren wit hoe machtig priester worden, om te deel haar verhinderen het te blijven. Maar hij had een priesterschap dat net op een oren in oor gaat om te in eeuwigheid blijft. Daarom kunnen de mensen die terug hem te God gaan voor altijd redden, om ter altijd een libet om voor haar op te komen. Zo'n heilige priester hieren wie nou correct verlet van. Een die heilig is, zonder schuld, zonder vriet of sliet, onderscheiden van de zonders, en 4 boppen de hemelen verhegen. Een die net alle dagen eerst voor zijn eigen zonden hoeft te offeren en dan voor die van het volk, liek als de hegepriesters. Want dat had er 1 keer voor goed dien, troch hem zelfs te offeren. Want de wet stelt mensen als priesters aan, die mij zwakkens aanhellen binnen. Maar het wet van de eed dat na de wet komen is, stelt de zoon aan,
die voor eeuwig tot de volslijnens komen is. Hoofdstuk 8. Het punt dat het in ons beteer op aankomt is dit. We hebben zo'n hegepriester, die zit nomen had aan de rechterhand van de troon van de majesteit in de hemel. Hij tjenne in het heiligdom, in een wiere tente, die troch de Heere zet is en net troch de meeske. Nou is elke hegepriester aansteld om jeften en offers te brengen. Daarom moest ik deze wat hebben om te offeren. Wis, als er nou op aarde weer, zou er net eens priester wezen. Daarbinnen is al gewoon die nevens de wet de jeften offerje. Het heiligdom dat jatje is maar een afbeelding en skaat van dat in de hemel. Doet Mozes de tentenmeidjes zo, kregen er dan ek bevel van God. Denk erom dat sto alles makkest nevens het model dat sto op de berg zien hast. Maar nou had Jezus een treffelijker tjenst kregen, liek als er middler is van een nameste beter verboen, een dat op betere beloften bereist. Als ommers dat eerste verboen zonder lek en brek west hier, dan zou er geen plak voor een tweede eenzacht wezen. Want God lekkert haar met deze woorden. Er komen dagen, zei de Heere, dat ik met het volk van Israël en met het volk van Juda een nieuw verboen sluiten zal. Dat zal oors wezen als het verboen dat ik met haar voorvaders sletten heb. De dijs dat ik haar bij de hand kreeg om haar uit Egypte te leiden. Want ze hebben haar net houden aan mijn verboen en zo heb ik de handen van haar aanlutsen, zei de Heere. Want dit is het verboen dat ik na die dagen met het volk van Israël sluiten zal, zei de Heere. Ik zal mijn wetten haar in het verstaan jaan, en ze haar op het hart schreeuwen. Dan zal ik haar God wezen, en zij zullen mijn volk wezen. Dan zal net één meer zijn landsman of zijn broer beleren met de woorden, ken de Heere. Want alle jaren, lieds en gerut, zullen ze mij kennen. Want ik zal haar de ongerechtigheden verjaan en haar zonden zal ik net langer aandenken. Met er van een nieuw verbond spreekt, had er het eerste voor verouderen verklaren. En alles dat oud en gries wordt, is aan het verdwijnen te. Hoofdstuk 9. Nou wie het wel zo dat het eerste verbond ek inzettings voor de eredienst en het heiligdom hier. Het wie een Iersk heiligdom. Er werd een tente opzet, met in de eerste afdeling de kandelaar en de tafel voor het uitstellen van de breien. Die afdeling wordt het heilige genaamd. Achter het tweede kleed likwijls wie een afdeling die het allerheiligste genoemd wordt. Daar jetten bij het gouden rookalter en de arken van het verbond, helemaal met goud beslaan en daarin een gouden kroek met manna en de staf van Aaron die bloeit hier, en de platen van het verbond. Boven de arken stienen de heerlijke cherub-engels, die haar wjukken uitspraten over het zoendeksel. De bijzonderheden daarvan kunnen we nou net verder op ingaan. Niet alle zakkleermaken is, gaan de priesters het hele jaar terug in de eerste afdeling om haar heilige dienst te volbrengen. In de tweede afdeling likwijls komt alleen de hegepriester maar, en ik maar één keer in het jaar. Dan had er bloed bij hem, dat er offeret voor hemzelf en voor de misstappen van het volk. Daar maakt de Heilige Geest duidelijk mee dat de toegang tot het heiligdom nog net aan het licht gebracht is, zolang de eerste tente bestaan blijft. Die is een gelijkenis die slacht op het schindwerige tijd. In verband daarmee worden jeften en offers opdroegen die hem die de Heere aanbidt innerlijk net volslaan met kennen. Die offers hebben alleenig te krijgen met eten en drinken en allerhande plechtigheden bij de zuivering. Het binnen voorschriften voor de buitenkant, die het opleint binnen want er een beter bestel komt. Maar nou is Christus komen als heilige priester van de goede dingen die er al binnen. Hij gang terug een tente groter en volslijner als de jedere. Net mijn meeste handen maken,
Dat is net van deze schepping. Doet Christus één keer voorgoed in het heiligdom ingang, nam er net bloed van bokken en kjellen mee om te offeren, maar zijn eigen bloed. En zo had er een eeuwige verlossing bewerken. Want als het bloed van bokken en bollen en de jiske van het rier dit sprinkelen wordt oer hart, dit onrein worden binnen, als zo heilig het dat ze uiterlijk rein binnen, hoe volgens te meer maakt het dan het bloed van Christus zuiver. Hij had hem zelfs door de eeuwige geest aan God offeren als een offer zonder wriet of sliet. Dat offer zuiver het gewisse van weer de leze dieren, dat wie kennen nou de levende God kennen. En daarom is er middelaar van een nieuw testament. Zien daar wie de verlossing van de zonden die onder het eerste testament beginnen wienen. Zo zonen sie die roppen wienen het eeuwige erfschip krijgen dat hart zijn is. Dat een testament is, moet ommers de deur van de erflitter vaststeld worden. Want, zal een testament yielden, dan moet hij dat van erven wordt eerst staan wezen. Zolang die nog in leven is, yield dat ommers nooit. Daarom is ook het eerste testament net zonder bloed inwijd. Want niet Mozes alle geboden neffens de wet aan het volk voorlezen hier, nam er het bloed van de kjellen en bokken, die je der wet erbij en besprinkelen mij een kwast van rede wollen en hyssop, het wetboek zelfs en het hele volk. Wiels er zei, dit is het bloed van het verboen, dat jem in opdracht van de Heer aanhouden matte. En al liksa besprinkelen er de tenten en alle ark van de eredienst met bloed. Ja, omtrent alles wordt met bloed reinigen, zodat de wet dat voorschreeuwt. En er is geen verjouwing of er moet eerst bloed stwart worden. De ierske afbeeldingen van hemelske dingen moeten dus toch zulke middels reinigen worden. Maar dan vreeg je de hemelske dingen zelfs offers die ter boppen uitgaan. Want Christus is geen heiligdom ingaan dat toch meesgehouden maken is, en oors net is als een afbeelding van het ware heiligdom. Nee, de hemel zelfs is er ingaan, om daar nota us best voor God te verschijnen. Ek is het net de bedoeling dat er ieder keer weer hemzelfs offeret, liek als de hegepriester alle jaren weer aan het heiligdom ingaat met bloed dat net zijn eigen is. Als hij Christus ieder keer weer leien moeten zo'n te wraad schepen is. In plaats daarvan is er één keer verschijnd op het hichtepunt, om toch zijn offer de zonde aan te schaffen. Voor de meesten stiert het vast dat ze maar één keer sterren en dan komt het oordeel. Zo is ook Christus maar één keer offeren om de zonden van gans meesten op hem te nemen. Als er voor de tweede keer verschijnt, zal dat wezen zonder dat het meer wat met zonde te krijgen had. Maar om heil te brengen aan alle jaren die naar hem uitzogen. Hartstikke 10. Want de wet jouwt alleen nog maar een skaat van de goede dingen die komen. Net de eigenlijke zaak dat het om gaat. Daarom kan die wet nooit terug het eer aan eer brengen van dezelfde offers, de meesten die aan die eredienst deelnemen voor goed volslijn meidje. Oors zien ze het offeren wel oorjoen, om ze die God daarmee kennen, geen weet van zonden meer hebben zoenen, niet ze één keer zuiver maken wienen. Maar die offers brengen haar correct jaar aan jaar de zonden weer in zin. Het bestaat ommers net dat het bloed van bollen en bokken zonden wij nemen kan. Daarom zei Christus, met er in de wraad komt, vleesoffers en offerjeften hebben jou net wollen. Jou hebben voor mij een lichaam taret. Brandoffers en zondeoffers wienen jou net niet zin. Doe heb ik zijn, sjoch, hier ben ik, o God, liek als in de boekrol van mij beschreven stiert, om jou wil te dwaan. Eerst zei er, vleesoffers en offerjeften, brandoffers en zondeoffers hebben jou net wollen,
en die wienen jou net niet zin. Al mij de wet dan vastschreeuwen dat ze brocht worden moeten. En later zei er, sjoch, hier ben ik om jou wil te dwaan. Hij zet voor de eerste offerdienst de tweede in het plak. En troch die wil binnen wie één keer voor goed aan God wijt, troch het offer van het lichaam van Jezus Christus. Elke priester stiert alle dagen weer aan om zijn dienst waar te nemen en ieder keer werd dezelfde offers te brengen die dochs nooit de zonden al heel wegnemen kennen. Hij likwijls had één enkeld offer voor de zonden bracht en is doe voor goed zitten gaan aan de rechterhand van God. Zond wachtet er aan van zijn vijanden een voetbank voor hem maken is. Want mij één offer had er hart die haar heilige litte voor goed volslijn maken. Daar jouwt ek de Heilige Geest tjugenis van. Want, niet er zijn had, dit is het verboen, dat ik mij haren aangaan zal, nee die dagen, zei de Heere, ik zal haar mijn wetten in het hart jaan, en op het verstaan zal ik ze haar schreeuwen. En dan, ik zal aan haar zonden en ongerechtigheden weer net langer denken. Nou, dat die verjoen binnen, is er geen verlet meer van een offer voor de zonde. We hebben nou, broeren, alle vrij om ta het heiligdom in te gaan door het bloed van Jezus. Hij had voor ons een nieuwe, levende wij openen door het kleed. Dat is door zijn eigen lichaam heen. En we hebben een groot priester die oer het huis van God gaat. Let us daarom te God gaan, met een oprecht hart en in een volle overtuiging van het leven. Niet het hart toch besprenkelend zuivere is van besef van kweer en het lichaam wasken met zuiver water. Let us aan de beliedenis van wat we hoopje onverwriggen vasthouden, want hem die het us te zijn had, kunnen we vertrouwen. En let us op een waar tasjen om een waar aan te truinen te leefde en goede dieren. We moeten net bijblijven van ons eigen geerkomsten, zodat sommigen dat vermoeden hebben. Maar elkaar moed inspreken en dat namens de meer, met je me zeggen dat de grote dag dichterbij komt. Want als we willen moeds zondigen, niet wie de kennissen van de waarheid krijgen hebben, is er geen offer meer mogelijk dat de zonden wegneemt. Maar dan hoeven we alleen nog maar te rekenen op een vreselijk oordeel en een roppig vuur dat de tegenstanders van God vertarren zal. Als iemand de wet van Mozes versmieten had, dan wordt er zonder mij leien derde op een getuigenis van 2 of 3 mensen. Hoe volgens de zwaarderstraf denkt je me, zal dan net verdienen iemand die de Zoon van God verachten had, het bloed van het verbond, dat het toch heilig is voor een ding van neer houden en de geest die de genade jout misledigen had. Want wie kennen hem die zijn had, aan mij is de wrake. Ik zal haar daarvoor blijden letten en ik, de Heer, zal zijn volk oordelen. Vreselijk is het in de handen van de levende God te vervallen. Harte dagen van verhennen voor de geest, doet je me correct het lucht krijgen hienen. Wat hebben je me het doel zwier te verdworren gaan, maar je me hebben het terug steen. Aan de ene kant waren je me te kiek zet, met ze je verhunden en in het neerbrachten. Aan de andere kant konden ze die ze behandelen waren op je rekken je. Je me hebben leid mij haar dit vastzet wienen, ja, je me hebben het verleef nomen. Je wienen daar zelfs nog blied om dat je me bezit roven waard. Je me wisten ommers dat je nog wat beter hienen, dat nooit verlen gaat. Smiet dan je me vrijmoedigens net wij, want die had een grote belening in. Werd je me verlet van hebben, is staan vastens, om de wil van God te dwaan en zat te winnen wat tas zijn is. Want, zei de schrift, nog een tiege kwartier en hij die komende wijs is, zal komen en net langer op hem wachtje litten. Mijn rechtvaardige zal troch het leeuwen in libben bluwen,
maar als het oerjouwt, dan heb ik mij nocht van hem af. Maar wie binnen geen meisken die het verlen genen, om ze het leeuwen oerjouwen, maar een meisken die het haar leven redden om te leeuwen.